Goedendag, mijn naam is Stan Eurlings, vestigingsmanager in Roermond en vandaag ga ik u alles laten zien van de nieuwe CX-5. De CX-5 is verbeterd op een aantal aspecten. Het belangrijkste is dat hij een eSky Active motor heeft, waardoor hij mild hybrid is. Daardoor heeft hij ook een hoger koppel gekregen, waardoor we merken dat de bak beter schakelt. We zitten nu in de CX-5. Wat wij hebben verbeterd aan deze auto is dat er minder knoppen zijn in de center console en alle opties in het scherm hebben. Dat betekent dat we het spraakbediend kunnen besturen, waardoor we meer zicht hebben op de weg. Ook hebben wij in dit systeem Google built-in en ondersteunt dit Apple CarPlay en Android Auto. Afhankelijk van de uitvoering kun je kiezen tussen de 12,9 inch scherm of de 15,6. Wat ook nog heel leuk is, we kunnen hem bestellen met een elektrische wegklapbare trekhaak. Deze auto heeft een trekgewicht van 2000 kilo. Bent u nou geïnteresseerd in de nieuwe CX-5? Kom dan een proefrit maken bij Mengelers Limburg.